Joekzig, de podcast, wordt mij mogelijk gemaakt door venloverkoeld.nl, hertverwarmend met keultechniek, Xi Eyewear en Barbecue Valley, de wereld van barbecue. Het is 11:11, de tijd van de Joeks. En Joekzig wordt het gesprek, want het is niet voor niks Joekzig, de podcast. We hebben namelijk twee vaatsen. Dat is het onderwerp van deze aflevering van Joekzig, de podcast. Twee vaatsen in de optocht, zeg maar. Dus de crème de la crème. Dat is een beetje de toefjeslaaggroom in den bonte stoet die door Venlo trek. Frank Jacobs, succesvol prijswinnend. En Eugène Haken. En normaal heb je altijd met z'n tweeën, hè? Ja, ik mag met de kameraad Jos Christus vertegenwoordigen en mijzelf natuurlijk. Dus, heb je hier lang over vergaderd, hè? We hier mocht aanschuiven. Wij willen hier nou niet zitten. Ja, nou Jos dus, wat is het? Ja, dan ga ik tegen maar Eugène. Dat klopt. Als we het hebben over jarenlange vaatsen lopen, wie lang loopt zich al? Eugène. Nou ja, dus eigenlijk begon op de mottenballenbal. Dat was vroeger een fantastische bal in Venlo, waar Jos en ik altijd samen ook nog met wat andere mensen continu creatief bezig waren om iets met mensen te doen. En die mensen moesten iets met ons doen. En wie wat voor de iets jongere luisteren, wat was het mottenballenbal ook alweer? Het mottenballenbal was een bal die op het laatst in de Verlonazaal plaatsvond, waar eigenlijk mensen met de dwaasste ideeën naar binnen kwamen en het een happening was, een verrassing altijd was, waar vaste groepen waren, waar mensen eigenlijk naar elkaar uitkeken van wat heet hij of het die groep weer uit en gedraaid om zo leuk mogelijk op te vallen. En ja, dat was een fantastische bal eigenlijk. En de meeste mensen boven de 35 die er nog iets van afweten, die denken, ja, dat was eigenlijk wel leuk. Maar de bal is op een gegeven moment ter ziele gegaan, omdat er toch andere behoeftes waren, andere mensen kwamen die ook zoiets hadden, ja, het is goed geweest. Nou ja, en Jos en ik hadden toen zoiets van, ja, met ons creatieve brein, ja, we willen eigenlijk dat wel voortzetten. En zien toen eigenlijk samen eigenlijk als vaats, steeds altijd samen, zo ook altijd samen als vaats blijven lopen. Ja, ideeën, door het ganse jaar bezig. Die ideeën dan in de Venlose Vastelovend te kunnen opdraaien als vaats. Ja. En altijd met een motto, we willen iets met de mensen doen en de mensen moeten iets met ons doen. En dan leeft iets met een kwinkslag en woordjes. Ja. Dus wel een beetje indachtig het mottenballenbal. Ja. Dus eigenlijk, mottenballenbal is die doet het leeft nog, alleen het loopt nooit door de optocht, zeg maar. Zo kan ze hem zeggen. Ja, zo kan ze hem zeggen. Ja. Wat is zien voor als vaats, Frank? Nou, natuurlijk aangestoken door vaatsen die ze altijd al zoogs. Maar ik ben eigenlijk aangestoken door optocht te lopen, door vroeger bij de moeraskwakers mee te lopen. Omdat ik voetbalde bij FCV in het Ven. Vroegen ze me voor de groep en dat vond ik hartstikke leuk. Gewoon het feit om in een optocht mee te lopen. En ik heb me 1 jaar herinneren dat we de Flintstones waren en dat we zo'n grote maskers op hadden van papier-maché, hartstikke groot. En de zoogste mensen wel, maar ze zogen natuurlijk niet weer erachter zoot. En als het dan door de mensen aan de zijkant die neven de optocht stond te kijken naartoe loopt en zei, hey, hallo, terwijl ze dat zei tegen een wildvreemde, dan zusten ze er nog, als ze nog omkeek, zusten ze met elkaar van, waar dat nou? Maar in eerste instantie zeggen ze altijd de hallo truc, hè? Ja. En dan, dat is toch zo tof om die interactie met de mensen te hebben. En ja, wat ze door mij had, dat vond ik zo geweldig. Dat toen de moeraskwakers ermee ophielden om de optocht te lopen, dat ik zoiets had van, dat wil ik wel gewoon blijven doen. En met succes? Ja, inderdaad. Ook een keer met succes. Ja, ik geloof 2, 3 keer meegelopen. En toen in 2007 heb ik het prijs gewonnen voor de eerste. Ja, dat is dan een prijs uit Veldeke volgens mij Oetrijk, hè? Ja, klopt. Ja. Alleen ik heb begrepen, er sticht nog altijd wax op de prijs zelf. Ja, dat is een beetje... Ja, inderdaad. Ja, dat waren we nog wel een mooi voor. Ik zal maar even vertellen. Dat is misschien wat makkelijker voor het vol. We hadden toen net een nieuwe stadsdichter. En dat had ik echt letterlijk genomen. Ik had een crewwagen meegenomen, zand erin, kit spuiten en noem maar op. Ik had me een lange brug opgedaan. Dat was Tom Doesborg destijds. Daan Doesborg. Die had nogal een uiterlijk petje op, lange manen. Dus dat was makkelijk nooit te doen, een lange jas aan. En een bordje omhangen, nieuwe stadsdichter. En ik maakte alle gaten in de weg en zo, die maakte ik dicht. Dus dat was het idee. En daar heb ik toen mee gewonnen. Ik leep naar huis toe met mijn scheurkeer.
En ik word gebeld. Frank, toen moest er de Maasport komen, want er was nu op de bun verwacht. Wie is op de bun? Ja, dat heb je gewonnen. Maar ja, ik leef niet scheurkeer weg te brengen. Dus daar was ik daar net niet bij. Maar achteraf heb het veldje 2 weken later, of 3 weken na de vastelovend, een avond. En toen vroegen ze mij om dan door te komen. Dus ik alles weer aandoen. En met mijn scheurkeer over de week, 3 weken na vastelovend. Het is toch een beetje raar, maar goed, het is maar kort. Er waren ook echt mensen die dachten, luppen de stadsdichter. Zo'n beetje zoiets, ja. En er toch weer even storen bij Wilhelmina naar binnen. En door zoel ik inderdaad een beeldje kregen voor de prijswinnaar. Dat beeldje was toen nog niet klaar. En Nog tot steeds vandaag niet. is dat nog steeds niet klaar. Een heel mooi beeldje, heb ik wel begrepen. Ja. Ik zocht dat vanaf 2008 het allemaal bijgehaald wordt voor het wedervaatsen, gewonnen heeft. En zo, dus 2007... Ja, we hebben het gefactcheckt, het klopt echt. Want anders zeggen we, we hebben het gezocht en er stond helemaal niet bij. Maar het klopt wel echt. Oké. Dus we hebben het gefactcheckt. Is dat een beetje de humor stadsdichter? Dan gaat het dit ding ook dan zulks? Of zit je een heel andere hoek? Nou ja, bij ons, we vinden Word wel leuk. Op een gegeven moment kwam Venlo met een eerste opsteker. Nou, toen hadden we het idee, dan maken we de eerste Venlose afsteker. Dus hadden we aan iedereen Venlose afstekers gedeeld. We hebben een keer Zatlab gedaan. Vorig jaar de mensen die het nog kunnen herinneren, dat was Drag Queen, waar dat. En vervolgens zien we steeds op zoek naar een kwinkslag. Wat we ook een keer leuk hebben gedaan, toen was bij Louis van de Klep. Die ging dan de Venlose vod ophangen. En wat hebben wij toen gedaan? Toen hebben we eigenlijk gedurende de vastelovende, dus ook tijdens de optocht, alle Venlose votten gemeten, waardoor ze eigenlijk motor had. Die hebben in een groot boog hebben we die verzameld en die motor hebben we toen overgedragen aan Louis van de Klepte, waardoor vervolgens echt, wat er nou hing bij, in de gaten, om het zo maar te zeggen, bij Louis, is eigenlijk voortgekomen uit echte cijfermatige onderbouwingen. Dus het levert ook echt wat op. Maar heel veel mensen zeggen, dat is allemaal voor de vlammen hoeks. Nee. Maar het is dus echt ook wel, mensen hebben er ook wat aan. Die vaatsen. Ja, absoluut. Ja. Absoluut. En schets wie komt zo'n idee dan tot stand? Is dat bonden, iedere mond bij elkaar komen op woensdagavond? Of een app compact? Of... Jos en ik als vrienden zien elkaar dus met goed regelmaat. En soms hebben ze een idee dat ze denken, dat is wel, maar dan ga ze bij je zitten en dan probeert ze dat uit te denken wat ze dan met de mensen kent. En wie zich dan vervolgens aandoedelen, om het zo maar te zeggen. En soms heeft ze niks. En dan 3 weken van tevoren, dan wordt het toch lastig en dan ga je de kroeg in. En dan begint toch die boekpien te komen van, we hebben nog niks. En voordat ze dan de kroeg goed hebben, heeft ze toch wel wat. Dus dat is altijd wel een spanningsveld, waar we eerlijk gezegd nou op dit moment ook... Ja, maar door ontstaan wel de leukste ideeën. En wie er nou uitziet, zullen we binnenkort ook alweer de kroeg in moeten, ja. Wat heb je nou dus nog we niks? hebben nog 0. Maar het is ook nog heel wiet veel vastelovend eigenlijk. Hè? Van de vaats heb ik altijd het idee. De vaats, die heeft ook 1,5 jaar van tevoren sinds een idee kloor. Of 60 nou van... Ik zoek toevallig bij mij in de straat. Die jongens lopen ook altijd mee als vaatsen. Dus die trekken gewoon altijd... die waren wel van alles in elkaar aan het bouwen en het doen en zo. Dus die zijn al 2 soorten dagen op de oprit bezig. Ook hartstikke leuk natuurlijk. En als je een tof idee hebt, prima. Maar ja, in ieder geval, als ik over mezelf spreek, dan is het de laatste 2 weken, eigenlijk de laatste week. De laatste week. Dat ik het inveld. Dus zo min mogelijk knutselen. Ja, ook dat. Gewoon simpel. Ja. En moet het actueel zien? Leef ze wel. Dat is wel leuk. Ja. Eigenlijk leef Venlo's actueel. Waar ze dan ook nog interactie mee hebt met het publiek even de kant. Maar we mogen ook landelijk actueel zien. 2 jaar geleden hadden we, net voor de corona, hadden we stikstof. Het stikstofprobleem, dat was toen waar we het over hadden met z'n allen. Dus we hadden toen een nijmachine op een keer gemaakt. En inmiddels loop ik niet meer alleen, maar loop ik inmiddels met Jeroen van Ulft en Nicky van Steenkist. En Nicky van Steenkist heeft afgelopen jaar afgehukt. Dus dan hadden we ook weer wat. Dus steeds kleiner. Het groepje werd kleiner. Maar 2 mannen is eigenlijk perfect. 2 mannen is perfect. Ja, ik geloof zelfs dat ze niet met z'n drieën moet zien als vaat. Ik weet het niet. Prijswinnen, dus je niet dat ik er mee bezig ben nu, totaal niet. Maar als we met z'n drieën zien, we zien met z'n drieën. Nou, 2 is ook prima. Maar we zien dus nu de afgelopen jaar met 2. Maar toen hadden we bedacht stikstof. Zien we gewoon stof gaan oprollen in die week daarvoor bij alle stoffenwinkels. Stukjes geknipt. En we zien stikstof gaan uitdelen.
super simpel. En iedereen lacht over het idee. En heb ze wel interactie. Want je kent wat jij dat heel doen, van de hè? mensen. Ja. Ja, lekker zo. Interactie met de mensen. Ja, er moest iets doen. Kijk, de kent als... de moest kiezen als vaats welke rol bij zich past. Ik bedoel, er moest je prettig in die rol vullen. De rol waar we Jos prettig in vullen is dat we een interactie met de mensen hebben. Iets doen met de mensen betrekken bij die vaatsidee. En dat ze door een leuk gesprek of een glimlach op dat gezicht tovers. En dat vinden Jos en ik het leukste van het idee vaatsie. Dat ze echt met de mensen bezig is. Ja. En een beetje de humor in de vastelovend terugbrengt. Niet groot, niet klein, maar gewoon passend op dat moment wat bij het onderwerp past eigenlijk. Dus ook meer dan eind op eind. ja. We proberen wel altijd de interactie met de mensen neer de kant of het preutje te maken of snap ze of iets laten zien of de mensen iets laten doen of iets uitreiken vinden we eigenlijk ook altijd heel erg leuk. Ja. Zodat ze dat contact met de mensen die toch nog dan op de komen kijken hes. Ja. En dat zou ook wel eens ik moet vooral even tussendoor zeggen dat we wel even lekker zitten op deze stil. Dat moeten we zeker eindelijk Heerlijk. keer per podcast vermelden. Die hebben we gesponsord gekregen van Leolux. Heerlijke stil zie dat. Ze zitten echt fantastisch. ja, toch? Ik vind het ook fijn dat ze straks mij mogen nemen. Ja, Dus alles misschien- Ja, daar. dat dat komen we nog wat ook nog afleveringen bij, in, maar we komen tussen de allerleukste gasten komen ze wel verloren. Is goed. Dus, en de presentatoren doen mee in de Ja, loerting. Maar verder is er niks voor opgezet. Dat ze op het allerlaatste moment die idee nog aanpassen, omdat er bijvoorbeeld iets gebeurt. Ik kan me namelijk nog heel goed herinneren dat de ontplofte friet krom. Ja. Ah, ja, En dan ja. zit ze, toen deed ik nog voor de krant het verslagen. Toen kwam iemand voorbij, dat had friets van Kierensoe met gans zwart gebleik. Ik denk, dat is leuk. Ja, Dus precies. Dat dit is echt vannacht het gebeurd. moment. En de heeft vanmorgen gedacht, dit is... Ik kon ik alles... Ik was er zelfs bij wie dat gebeurde toen de echt ontplofde. En we hebben zelfs nog, ik heb nog zelfs de gaasflessen uit de bijna ontplofde frietkromen toen gehold. En toen was het een dag erop hebben René Oostdam en nog iemand die hebben dat toen heel snel uit de nek gedraaid. Ja, fantastisch. Wie snel Ja, kent ze zien. tuurlijk. Maar geweldig. Ja, Als je op dat laatste moment nog erop kan inspringen, dat is natuurlijk grondstof. Ja, zeker. Als er zoiets actueels gebeurt. Zo ben ik er toen ook achter gekomen dat de paus weg was. Oh? Ik kwam bij de Dikkelsklaverbeek fiets. Ik toen voor de laatste keer mee. Ik denk, ja, ik snap hem niet. Ik snap hem niet. En toen had ik de push-up melding gemist. Dat het was afgetrooien. Ik weet ook niet of die er toen al waren. 2030. Maar goed, dat vind ik dan leuk. Dat zijn dan leuke vaatsen. Ja. Kennen alles eigenlijk? Alle onderwerpen kunnen vaatsen zien? Ja, ik vind zelf niet dat ze in de vastelovend beledigende humor moest hebben. Nee. De moest wel een kwinkslag hebben, maar ik vind niet dat ze humor ten koste van iemand anders moest tentoonspreiden. Dat is denk ik niet dat zin heeft in een vastelovend. Ja, dat is natuurlijk cabaret ook, hè. Dat. Ik bedoel, dus dat mag soms ook wel een beetje het randje raken. Ja. Dat wel. Ja. Ja. En qua onderwerpen nowhere. Ik heb me ook voorstellen dat als ze de beetje behels, dat we nog samen heel wel tot 5 onderwerpen zo kunnen komen, waar ze iets mee zo kunnen doen. Maar waar het gevoel dan ook is, als ze dan bij het opstellen Stijs, kunnen ze dan nog 16 tegen die hadden hetzelfde onderwerp. Ja, inderdaad. Is dat iets dat anders was, van Noordings? Dus ik wil wel origineel zien. Ja, we willen wel onderscheidend zien. Ik bedoel, wat nou heel actueel is het natuurlijk in die teken van Ja. Venlo. Zouden de mensen echt als vaatsen met iets met dat teken kon doen, denk ze? Waarom niet? Ja, ik denk het ook. Waarom niet? kennen. Zoiets Zeker. kennen, waarom Maar- niet? Want als er leuk goed gebeeld wordt en door mij hersen interactie en de beeld zo leuk goed, ook al lopen er 4, 5, 6 mensen mee die dat doet beelden, ja, dan is dat toch krachtig, denk ik ook. Dus ik Ja. vind dat prima. Ja. Er is ook geen fout in, denk ik. Door Nee, er mag nooit geen fouten. Alle ideeën zijn leuk, wat dat betreft. Wat zou Sticht dan Maar doen? dan- Als ze nou denkt van, ik kon iets met dat logo doen. Ja, ik zal nou niet iets met het logo. Nee? Nee. Maar als we brainstormen, wat zou ze kennen doen als vaats? Met dat logo. Ja, het staat voor de V, hè. En de kent een Venlo's woordenboek verzinnen van allemaal V's en vrede en ik loop nou leeg met waskniepers en enzovoort. Dus de kennen ze een hoop als ze maar gewoon die gedachten gewoon spontaan. En het ligt een beetje op een wee, hè, dus daar kent ze misschien ook wat mee. Ja. Dus Ja. dat. Wat heel veel confetti. Hij probeert Ja, een beetje achter te komen precies, wie vaatsen maar- denken. Wie komen die dan op zo'n idee? Ja, als je meer woordgrappen afschuurt. Ja. Als ze in de kroeg steeds, want dat werkt het beste toch? Achter een pilsje en dan steeds. We hebben altijd een beetje, Jeroen en ik, nou een beetje een drak erop zitten voor
receptie waar we dan aanwezig zijn. Dan gaan we aan de bar staan. En dan moet toch eigenlijk wel... Welke receptie is dan moet dat? dat bij de Wien. De receptie van de Wien. De receptie van de Wien is eigenlijk door meestal ook vaatsidee geboren. Er wordt de eerste keer er in ieder geval over even geprobeerd. Oh, okay. We gaan apart staan. We gaan een drapje drinken aan de bar. En dan wordt het eerste zeutje eigenlijk Ja, gepland. oké. Ja. En dan komen er wat ideeën en dat wordt het dan misschien allemaal net niet. Maar dat is de eerste keer dat we het er wel over hebben. Niet dat we hem dan moeten hebben, hoor. Ja. Totaal niet. Maar dan komt een beetje de drak erop. Ja. Laten we het zo zeggen. En wat is dan ook ultieme redmiddel? Want Eugène en zijn kamerot die moeten dan de kroeg in. Dus heb je dat ook dan? Dan moeten we gewoon over de kroeg en dan kan Dat het gebeurt vanzelf. omdat ze elkaar nu ook dakker juus vanwege alle bals en dingen die er zijn. Boerenmoosbal, noem het maar op. Wordt ze dan gezellig steeds te al te horen met een pilsje in de hand. En dan komen ze dags wel voorbij. Of te huur ze iemand wat zeggen. Dat. En dan denkt ze, Ja? hé, maar door kennen we wat mee. Dat is potverdomme een leuke opmerking. Daar kan ze een toespeuling op doen. Ja, dat. En als ze dan ook nog door mij interactie kunt krijgen met de mensen, dan... Ja. En soms komt er een nieuwsberichtje voorbij van Joke zelf, met weinig nummers in de opdracht. Hè? Weinig, dat hadden we dan 2 jaar geleden, geloof ik. Waren er dat was het nieuws, dat er jammer genoeg minder nummers in de opdracht waren. Dus ja, nummers in de opdracht, zo'n trekdingetje wat bij de slechter steeds, zal ik maar zeggen. Hè? Meer nummers in de opdracht, die deelden we uit. En zei je tegen die mensen achteraan aansloten. Hè? Ja. Ik vond iedereen geweldig. Dus meer nummers in een opdracht. Ik kwam het op een gegeven moment 2 weken voor de vastelovend, omdat er een krantenartikeltje in de krant stond, geloof ik. Ja. En dan hey. Dus die ontstond niet in de kroeg. Maar Dus eigenlijk, er moest een trigger hebben dat ze zegt, dit is hem. En als ze elkaar dan aankijkt en dat ze dan eigenlijk heel blij van het idee weer, dat ze eigenlijk de blik over, ja, dit is hem. En dan loopt ze leeg in die ideeën en dan is ze ook niet te stoppen. En dan weet ze dat ze hem heeft. Ja. Als ze moest gaan zoeken in de kranten, tijdschriften of andere dingen, dan gaat het heel geforceerd. En dan Het wordt heeft ze- spontaan. En dan heeft ze wel een, ja precies, dan heeft ze wel een idee, maar dan is het allemaal net niet. En ja, dat vaatsidee, dat moet het altijd net wel zien. Ja. Want dat Ja. kent ze ook helemaal zo doen dat wie ze wil. dags bij een vaatse-idee is het ook, als ze het vertelt, misschien gaat het niet zo leuk. Dan moest het echt bijeen zijn. Die interactie, dat was ze te gaan hebt gepongeld. En dan dat allemaal bijeen, dat maakt het leuk. Maar als ik dat nou vertel, bij wie ze wat spreken, dan denk ze, oh, Ja. leuk idee. Ja. Maar met vastelovend in deze sfeer, met die klei eraan en die interactie erbij, ja, dan past het allemaal. Ja. Zit geen een beetje knutselleerstand? Moesten ze dan nog flink knutselen? Of, Jawel, ja, ze niks zien wel knutseleers. Dat we denken, oh, we kunnen dit maken of we kunnen dat maken. Omdat die een beetje wel wat oedeilen. Wat de mensen dan kunnen hebben. Wie dat toen met de Venlose opsteken was. Toen hebben we geloof ik, iets van 1000 kurken. Rood geverfd en een blauw elektrische kabeltje erin. En dat was een afsteker. Die we vervolgens bij iedereen met tie-rips hebben omgehangen. Ik heb hem nog in de jas zitten. ja, Ik zie er dat- wel een jongen eraf zitten. Dus- Fantastisch. Ja. Ja, dat is dan Ik wel heb er nog leuk. wel Dus zitten. ja, allemaal van dat soort dingen. En we proberen wel altijd iets te doen. Ja, iets uit te delen, te knutselen. En dat kan van heel extreem zien tot wie veug, joh, dan doedelen we ons allebei wat aan. En dan is dat ook leuk. ja. Dan is dat ook leuk, ja. Maar dat leed natuurlijk, wie laat het idee, ik bedoel, Doezend Kurken had ze waarschijnlijk net iets eerder bedacht dan 2 dagen van tevoren. Ja. Dat waren ze er een paar dagen hier. Dus hebben we zo liggen te kloeten, met zo maar te zeggen, met allemaal bijeen te krijgen. Maar ook dat is dan de humor die ze dan heeft. En Ja. de veelste spanning. En dan denk je, oh, dit is leuk, dat is leuk. En eigenlijk was alleen maar blier wie dat ze bijeen is. En dat idee meer vorm kreeg eigenlijk. Ja. Lukt het ook altijd? Of heb je zo een keer rondgelopen dat ze dacht van, nou, dit snapte echt helemaal nemers. Zund. Ja, we hebben 1 jaar hadden we een idee, maar door wij allebei niet stonden erachter. En toen hebben we ook gezegd van, dan is het dit jaar goed. Dan lopen we niet mee. Dan moesten we wel echt iets. Dan loopt ze gewoon niet mee. Nee, dan lopen we niet mee. Dan moesten we wel echt volledig voor willen gaan, vinden we. En als het niet past, of het is een gezocht idee waar we denken, ja, het is allemaal net niet. Dan hebben we er ook geen lol aan. Ja. Dus dan lopen ze een keer niet mee. Hey, we zitten een vaatse dag te roet, hè. De pekskus, de kurk, het idee, het is allemaal prima. De beurtjes zijn geclassificeerd. En dan? Wie begint zo'n dag? Kom je samen bijeen? Zeker, ja, zo gaat het. De komt bijeen, soep en worstenbroodje leed weer aan. Ja. Dat heb ik ook altijd. Ja, het is kloor. Kan eens langskomen.
Ik heb meestal alles wel al klaargelegd wat we nu willen hebben, zo'n beetje. En dan begin het aandoen en het verkleden. De basis is er meestal wel. Dat doen we laks gewoon aan, of die box of dat box, witte hemp of wat dan ook. Dus dat is meestal wel de basis die ze afgesproken hebben. En natuurlijk de rest hebben ze ook wel afgesproken, maar dat leed dan allemaal klaar. En dat wordt dan langzaamaan gesminkt en... en den dag begint toch altijd alweer... Ja, daar heb je toch al best wel wat erop zitten natuurlijk. Hè? Ja. Afgelopen zondag, die heb ze net achter de kiezen. Dus, De zaterdag heb ze ook van alles te doen. De zaterdag ook natuurlijk. Dus ja, dan is het alleen maar goed. En dat vind ik wel fijn. Dat in druk er ook op zit. Dat zit ik 's morgens vroeg oppaks. Dat hebben ze afgesproken. Hè? En, Dat een andere sowieso voor de deur staat. Ja, het is de mos. Dat de is wel mos. fijn, de mos wel. Dus, en dan op een gegeven moment lekker pilsje drinken en dan langzaam door de stadenbaan lopen. Ja. Met het grije wat we hebben. En of ze door al mee heel huis aankomst, dat is ook nog maar de vraag. We hadden ook in dat jaar met die cijfers, met die nummers, hadden we heel mooi ook nog die opblaasbare ballonnen. En we lopen door het park hier. En die ballon komt al in de struik terecht. Nou, pats, die waren ook kapot voordat we de opdracht ingingen. Dus ja, dat is al. Ja, en dan kreeg je de spanning. En dat is voor de eerste keer, zeg maar, publiekelijk clubs met die idee. En dan is de eerste paar keer best wel toch zo'n kijken van... reageren mensen of reageren mensen niet? En ja, dat geeft zich dan ook wel een extra kick als ze nog de optocht... of in de optochtclub stapt mensen nog een paar meter zeggen... oh, wat leuk. Ja. Dat ze door krijgen ze toch de adrenaline Dan van. stapt ze net iets lekkerder dan op te rennen. Ja. Ik snap het niet. Of te passen het nog aan of zo. Hè. Als je Ja, lopen ja. bent, dan heb ze in de gaten van... oh, dit werkt misschien beter dan dat. Of als ik er wat bij zeg, dan kun je het beter Precies. over. Of als ik dit zeg, dan lachen ze harder. En dan passen dat gedurende de eerste paar stroten passen dat aan. Zeg. Dus dat zou betekenen dat een goede vaats... daar komt anders uit een optocht er net Ja. erin Dat gaat. zou best goed kennen, Absoluut. Ja, inderdaad. Absoluut. Het evolueert gewoon in die paar 100 meter. Dus, en dan wordt dus ook ritueel een beetje, zo op de maandag. Nou, datzelfde. Hè. Dan komen ze bij jij in de doelers aan was gesproken. En dan drinken we meestal een pilsje en een Jägermeister. En dan kijken we elkaar aan. En dan merken we dat we heel erg ongedurig weer. Ook wel een beetje kriebelig in de boek. Want ja, de duizend natuurlijk voor zichzelf. Maar de duizend natuurlijk ook om reacties van de mensen te krijgen. Om te kijken. Want ja... En dan stonden we door en dan denken we, ja, gewoon weer hier tussen die groep of tussen die groep. En wat ik ook wel heel mooi vind van de Venloze vaatsen onderling, is dat ze rekening houden voor de andere vaatslub. Dat ze niet 3 vaatsen achter elkaar hebben of de wils de show van een ander steken. Ik moet zeggen, dat is onderling loopt dat ook heel erg fijn. Dat ze elkaar ook die ruimte geven en ook niet het podium van elkaar wil zelf nemen. Dat is denk ik ook wel heel fijn. Ja. Om dat onderling binnen de Venloze vastlovers ook wat te merken dat ze geen haantjesgedrag hebben. Onder de vaatsen in ieder geval niet. En ja, dat geeft ook wel een leuk gevoel. En dat ze elkaar ook weer echt duim kunnen moe stikt van, oh, echt te gek. Dat is ook weer de anders is van, oh, dat hebben ze leuk. Oh, waarom hebben we dit bedacht? Er is een enorme gunfactor onderling, Ja, vind ik zeker. ook. Hè? Ja, en als vaatsen kunnen ze natuurlijk ook even stoppen. Hè? Dan drinken ze zich er even heen. Ja. Hè? En dan is het fijn, dus even later weer. Maar dan kijk ze altijd goed even, ken dit, kan ik er nou in? En, en dan Ja, ga je want weer dat door. is natuurlijk een leuk moment. Iedereen moet gewoon een keer het begin van een optocht. Er stonden allemaal die wagens te wachten. Die weten we die ze mogen. Want die hebben een nummer. Hè. Dat is heel makkelijk. Dan 47 op 48. Geldt voor de vaatsen niet. Nee. Dus de moest voor zichzelf een beetje gewoon bepolen van... waar kon ik erin? Wat kon ik doen? Wie duist dat? Gevoel, maar net ook wat ik zei, van de kiekswoorden lopen vaatsen. Iedereen zijn plekje en zijn ruimte te gunnen. Sommige mensen zijn heel actief met het publiek. Dan moesten ze er niet meteen achter gaan lopen. Want dan, ja, dat is nou dan onderling. Maar dat is wel zo dat ze dingen van, hey, kunnen we het tassen? Zonder dat ze de groep voor of achter zich, of de kapel voor of achter zich, of de vaatsveur of achter die in de weg loopt. Want door is het goed niet om te doen. Ja. Ja. Is zo'n bepaalde plek, dus dat is lekker om te lopen? Och ja, misschien in het begin is het leuk als ze achter met muziek gaan lopen. Ja. Maar dat lukt ze op een gegeven moment ook wel los. Ik bedoel, als ze er even ergens wat drinks of de bisjes... Door dat was ze dus wat langer bezig met mensen even de kant. Of dan komen ze een bekende tegen. Was ze even wat langer mee steeds al te horen. Ja, dan is dat ook al wel heel snel weg. Want dan heeft hij dan een groep ingehaald. En dat is wel ook altijd goed opletten voor de wagens die er zien. En voor dat ze goed aan de kant gaan staan. Want ja, dan kent ze ook dus een obstakel zien als vaatsen. En dat moet natuurlijk niet het geval zijn. Lopen ze een optocht altijd doet? Zeker. Ja, Ja? Zeker. Gebeurt dat het in. Zeker. Het liefst loopt ze hem dan. Dat ze
zo blieb is dat ze mes gelopen, wil ze eigenlijk nog niet gelopen. Maar ja, dat gaat dan weer dat niet. gaat Want niet. ik is maar één keer dat rondje lopen. Maar Nee, dat gaat dan niet. als ze een leuke vaart heeft, bis, en de krijgt wat leuke reactie, dan is dat wel heel erg leuk. Ja. En doen ook weer via de andere kant terug te lopen. Maar ja. Het klinkt een beetje alsof ze het ooit een keer hebben gedaan. Ik heb hem ooit een keer, we samen zien we hem een keer gewoon echt over de stroot gelopen. En toen hadden we zo'n goede zin, zien we gewoon achter het publiek teruggelopen, waar we nog een keer die reactie kregen. En we hadden nog wat aanstekers over. Dus Ja. Dus zo'n 300 aanstekers Ja, verdelen. precies. Dus ja, het is wel leuk. Ja. En het leuke is dat ze ook nog door kunnen school in de kroeg natuurlijk. Hè? Want Ook. het hield niet op, zeg maar. Want daar hebben ze het toch aan. En Ja. bedoel, dan neemt ze in rij ook weer mee. Dus dat met die nummertjes delen, het ging in de kroeg gewoon door. Dan bleef ze in die rol. Hè? En dat is gewoon leuk. Misschien ook iets leuks om de rest van de avond nog bij door te brengen. Ja, Ja, we hebben menige man en vrouw doen dan nog op de krakser gehad om de vod te meten. Tot zoveel laat. Met allerlei moten die misschien niet achteraf in de beuk zien gekomen, hebben we wel opgemeten. Dus ja, dat is inderdaad de beste dan vaats voor de ganse dagen. Ja, precies. Dan neemt ze dat wat ze hebben, neemt ze mee de kroeg in. En dan zijn er altijd mensen die bedenken dan van, dat dit wielke is, dat is leuk, daar kan ik in gaan zetten of op gaan zetten. Met alle gevolgen van dien. Maar goed, het is allemaal hilarisch. Ja. Wat is het leukste idee? Dat ze denkt van, nou, dat vind ik echt superleuk dat we dat hebben gedaan. Nou, dat is sowieso een idee altijd van ons samen. Ik vond de opsteker wel heel erg leuk, de aansteker. Omdat ik had wel een beetje van kloterie, zeg ik dan altijd. En met een tie-rips kind ze veel dingen aan elkaar maken. Ja. Worden mensen zich dan de volgende dag dan tegenkomen van 100 pie. Ik kreeg mijn kleine doel, want er zo een 3 leusjes. Daar was een tie-rip doorheen gegaan. Dus dat zien we wel dingen waar ik dan achteraf dan heel erg... Nog steeds van kijk weten. Daar glim ik nog steeds van. Dat mensen denken, pot van, ik kreeg mijn kleine niet doet. En dich? Ja, de meeste worsten de mensen. Het meeste bij. We hebben ze een keer de schoon van mensen gepoetst. Dat ze schoon moesten hebben. Ik ben even het idee ben ik kwijt. Maar in ieder geval, dan komt ze aan iemand zijn dingen. Of dat ze schminkmedig is of zo. Dat ze gewoon eventjes een rode neus maakt. Of weet ik wat. Dat ze, maar dan wegen die mensen een onderdeel van. En dan vinden ze het allemaal maar akelig. Terwijl het geeft maar een beetje schmink op die neus. Maar dat wil ze meenemen in het ganse verhaal. En die ideeën wordt dat echt goed bij lak. Dat is wel het tofste. En heb je nog van iemand anders een vaatje dit ze ooit in de fase op lopen, dus denk van, dat vind ik echt wel heel erg leuk. Ja, ik Ja? heb wel echt een favoriet van vroeger. Die bleef me altijd bij. Een man die loopt en zijn kind loopt door voor 1,5 meter. En door een VVV-pakje aan en een bal. Pap, moet ik wel goed zeggen. Pap, ik wil bij het voetballen. Of pap, ik wil bij VVV. Dat had er erop staan. En niks ervan, jong. De gijs bij het voetballen. erop staan. Ja, dat was echt heel erg leuk. Ja, dat kan ik me ook nog herinneren, ja. Dat was goed. Heeft zich ook nog zonder zoiets dus denk van, dat vond ik wel heel legendarisch. Ja, ik vond toen van de Frietkrom. Ja, Vond ik gewoon fantastisch. Fantastisch. Er was gewoon zo scherp, zo adrem, zo snel. Dat vond ik gewoon een van de beste vaatsen. Zat dat in mijn kinderen herinneren. Ja, vond ik goed. En René Oostdam, volgens mij vorig jaar of zoiets, er was een filmpje van de Prins die te vroeg goed kwam. Prins van Tegelen. Ja, die kwamen te vroeg goed. Dus die hadden zo'n klein hukje gemaakt en dan kwamen ze... Nee, Bob terug. Dus ja, met terug daar werd erin. Ja. En dan gewoon alleen dat kleine stukje wat er gebeurd is, hadden ze gewoon even gauw in gebouwd. Ja. Dat weer goed beelden. Ja, dan loop ik de treur over de wangen. Als ze dat de eerste keer zuist, dan denk ik Ik vind zo. het ook leuk. Ja. Oh, geweldig. Maar ja, goed. Als ze ook een beetje theater erbij kunnen spelen, dan... Die hadden juist geen interactie met de mensen, maar die deden gewoon steeds datzelfde weer herhalen. Voordat de mensen even de kant... dat is Dus natuurlijk eigenlijk ook was super sterk. straks moest van tevoren heel goed bedenken, wat wil ze doen? Interactie of mag ze iets heel moeilijks van mensen nog kennen kijken en de tekst erbij. Ja, precies. En welke rol zit ze dan? Hè? Dat moesten ze van tevoren ook samen aanspreken. Van wie uit wat en wie duidt ze dat? En wie wil ze dat over de bühne brengen? Of rustig, strak verroerd of interactie. Ja, maar dat is afhankelijk van het idee was denk ik. precies. Hè? Ja, maar dat liep natuurlijk voor de boete stond hoor. Ik denk van die hebben zich wat aangedoet vanmorgen en dat is een beetje vaatsen en die komen erin en een beetje half. Maar eigenlijk over alles is nagedacht. Ja, zeker. En dan gooi je in ieder geval. Ja, zeker. En mensen die nou dit luisteren denken van, is er iets van mij? Waarom zouden ze het moeten doen? Ja, de lol die ze ervan hebben.
is gewoon fantastisch om mee te maken, zeg maar. Om in de optocht te zetten en deel uit te maken van dat. Dus ik zou zeggen, kom eens een keer van een andere kant bekijken. En als je een leuk idee hebt, dan probeer het gewoon eens een keer. Dan kun je er al zo uitstappen als je het echt niks vindt. Dat is ook wel zo. Dat is ook wel heerlijk, ja. Ja? Er is niemand tijdig verplicht, dus... Ja, precies wat ze zegt. Ik vind het altijd heel belangrijk dat ze onderdeel van de Venlose vastgeloven is. Je kunt skiën, maar je kunt ook denken van ik loop 100 meter mee en ik probeer dan een keer of ik amuseer mensen of ik doe wat. Ja, ben een onderdeel van het gieren op een leuke wijze. Ja. Zeg ik altijd. En dat Maar niet allemaal meelopen, want de vaart zit in ieder geval wel publiek nu. Ja, dan zien we vaart als publiek. Oh, dat zou ook eens een keer een leuke zien. Ja. In ieder geval nog geen paniek bij deze twee fases. Hoewel er nog totaal geen zeggen is op een idee. Klein beetje. Ja? Ja, dat had er een klein beetje mee te maken. Maar goed, dat ging nog niet doen. Wat had er een klein beetje mee te dat is ook maken? nog wel een beetje Oh ja? belangrijk, hè? Ja? Ja, toen ga je het niet van tevoren natuurlijk prijsgeven. Die gooi je vaatje tegen ze needelen. Nee, ga ze niet delen. No way. Dus goed, de kans dat je eigenlijk al een uitgewerkt idee hebt, maar dan had je het toch nooit gezag. Nou, dat kleine eerste zeurtje is al Is ook klaar. gepland. Oké. En onder andere dit zoiets heeft er wel een beetje wat mee te maken. Geen mond op met z'n tweeën de kroegen, hè? Weer moet de echte kroeg in. Ja, heerlijk. Dat is ook Echte goed. kroeg in. En ik heb ook gelezen ergens dat de kroeg dat ook heel hard kan gebruiken op dit moment. Dus, Ja, dat doen we maar leefde. Hè. Dus een beetje... alles om de Venlose cultuur in stand te houden. Zo doen we het voor. Ja. Ik vond het een heel joeksig gesprek. Dank u wel. En we gaan nog zien in de optocht. Zeer zeker. Ja. Dankjewel. Veel plezier. Dankjewel. Joekzig, de podcast, wordt mij mogelijk gemaakt door venloverkoeld.nl, hertverwarmend met kultechniek, Xi Aiweer en Barbecue Valley, de wereld van barbecue.